Dit beeld zal in Boetenpost nog lang hingen blijven. Maar als het goed is, baat het in de toekomst net weer. Deze wateropvangbakken in het centrum moeten in totaal 200.000 liter regenwater opvangen kunnen. Dit is een grote stap, denk ik, want sommige gebieden zijn dusdanig extreem. Ja, er helpt geen enkel watersysteem voor. Maar dit is denk ik wel een hele mooie methode om inderdaad bij extreme buien een protte oerlast te voorkomen. Op een gegeven moment, na de dikke buien, op een gegeven moment stroomt het water automatisch weer af naar het riool. Maar dat gaat dan gefaseerd. Maar dan heeft op de stuit, bij zo'n extreme regenbui, heeft even een extra capaciteit. En daar hebben we verlet van, zeker op deze locatie. Voor Achterspelen is dit het eerste plak waar de opvangbakken voor waterverlichting zwaar matten. Maar ook in de simmer komen ze van pas. We proberen natuurlijk geleidelijk dat overtollige water via dit systeem af te voeren. Maar inderdaad, we kunnen ook water langer vasthouden. En dan in droge periodes is dat weer ideaal. Dus eigenlijk is het inderdaad een boppenslag, een dubbelslag. Extra afvoeren, maar ook het extra vasthouden van water in droge periodes. Noorderplakken moet even zien. Want we zijn straks bezig met in Frusteveen, Harkema, bedrijventerrein. Nou, wellicht is daar ook mogelijk.